slaapvallen is niet voor iedereen even makkelijk en doorslapen al zeker niet. Het is een van de meest gehoorde vragen tijdens mijn workshops. Mensen die vragen, goh, heb je een tip zodat ik toch iets makkelijker in slaap kan vallen of iets makkelijker door kan slapen. En ik wil je vandaag een aantal tips geven, want je bent echt niet de enige. Heel veel mensen, 60% van de mensen, heeft er last van of vindt het heel moeilijk om in slaap te vallen. En slapen, eigenlijk bestaat er twee fases. Bestaat uit meer fases, maar en de ene fase is rapid eye movement. En dat is de fase waarin je veel droomt en beweegt. En de andere fase is de NREM slaap waarin je stil ligt en eigenlijk heel diep slaapt en je niet droomt. En je hebt allebei die fases nodig om het gevoel te hebben de volgende dag dat je uitgerust bent. En dat je lekker wakker wordt en met twee benen het bed uitspringt en het gevoel hebt dat je er lekker tegenaan komt. Je hebt één remfase nodig, dus één van die fases waarin je echt droomt en beweegt. En vier fases waarin je stil ligt in je bed en eigenlijk in diepe slaap bent. En het leuke is, ik heb wel eens mijn telefoon in mijn bed gelegd. En dat moet je natuurlijk niet doen, want het is heel lang niet slim om met je telefoon in bed te gaan liggen. Er komen er allemaal piepjes en dingen binnen. Maar goed, als je dus zo'n slaapappje op je telefoon hebt, is het ook heel tof om te zien dat je echt verschillend slaapt qua diepte. Je ziet die pieken heel erg veranderen tussen die NREM slaap en die REM slaap. Dus heel leuk om een keer uit te proberen. Goed slapen heb je ook echt nodig. Je hebt lekker in slaap vallen en lekker uitgerust wakker heb je nodig om het gevoel te hebben dat je er bent. Het is ook heel belangrijk voor je immuunsysteem. Jouw lijf heeft dat, die interne motor van jouw lijf heeft dat ook echt nodig om gezond te blijven. En als je niet lekker slaapt, heb je ook het gevoel dat je zo'n wattenhoofd hebt, dat je er niet bent, dat je dingen wat slechter kan onthouden. En we kennen het allemaal wel, eigenlijk de term met het verkeerde been uit bed stappen. En dat is eigenlijk wat er gebeurt. Je bent humeurig, je bent chagrijnig, je voelt je niet blij. Dus ik wil je graag een paar tips geven om wel blij te zijn en met allebei je benen uit bed te stappen. Zodat je er ook de komende week weer lekker tegenaan kan. De eerste tip die ik je wil geven is let op je voedingspatroon. Let op wat je 's avonds eet. Als je de verkeerde dingen in je motor stopt, dan begint het te haperen. Het is net als een dieselmotor waar je benzine in stopt. Dus zorg nou dat je de gezonde dingen eet, goede dingen eet. Niet te veel, niet te vast, geen fastfood. Heel veel koolhydraten 's avonds werkt vaak ook averechts. Wat er dan gebeurt is dat je spieren kunnen gaan samentrekken en dat je dat ervaart, dat je daar last van hebt in bed. Noten zijn eigenlijk heel fijn, want die bevatten vetten en eiwitten en zorgen er eigenlijk voor dat je makkelijker in slaap valt en dieper slaapt. En bovendien zijn ze ook nog eens rijk aan magnesium, wat een positief effect heeft op een gezonde nachtrust. Ik denk dat de meeste mensen die ik ken onvoldoende bewegen. Er zijn een paar uitzonderingen. Ik heb een paar hele fanatieke vriendinnen en vrienden die heel veel sporten. Maar heel veel van de mensen, ik denk 75% van de mensen, zitten toch te veel achter zijn pc. En net als ik, heel veel aan het werk, lekker bezig. Kinderen worden wel naar school gebracht, maar vaak toch ook met de auto. Dus je zit in de auto, je zit achter je bureau, je zit tv te kijken. Heel veel dingen gebeuren zittend. Ik denk dat we gewoon 80% te veel zitten. En het zou echt heel goed voor ons allemaal zijn om meer te bewegen. Dus veel meer dingen lopend te doen. Even na te denken, ik moet ergens naartoe. Pak even de benenwagen, even naar de brievenbus, even naar de supermarkt. En als dat ook lastig is, misschien de app ommetje installeren. En te kijken of dat je helpt om toch in ieder geval 20 minuten per dag te lopen. Maar eigenlijk zou het nog veel meer moeten zijn. Want vanuit onze evolutie zijn we natuurlijk gewend om de hele dag te jagen en te verzamelen. Om op zoek te gaan naar ons eten. En wat doen we tegenwoordig? De supermarkt. Dus ik denk dat het heel slim is om toch echt te kijken naar meer bewegen. Want het gaat je serieus helpen bij lekkerder in slaap vallen en doorslapen. Tip nummer 3. Meer ontspannen. Ook dat is een van de dingen. We zijn heel vaak, zelfs nog in deze tijd, aan het rennen. Allerlei afspraken aan het afronden. Dingetjes die moeten gebeuren. Kinderen met huiswerk. Mantelzorgen. De boodschappen. En een hele to-do-list. Ik ken zoveel mensen die een mega to-do-list hebben. Ik weet niet of jij dat ook hebt. Maar op die to-do-list zijn al die futiliteiten, al die kleine dingetjes. En het zou zo goed zijn om gewoon wat meer rust te nemen. En eigenlijk te zorgen dat je wat meer zelfzorg hanteert. Dus lekker in bad gaan, lekker even een boek lezen. Die to-do-lijst gewoon doorscheuren. Want je weet die drie dingen die je echt moet doen, die weet je serieus wel te onthouden. Daar heb je geen lijstje voor nodig. En als het echt belangrijk is, dan vergeet je het niet, dan doe je het wel. Ik weet dat het voor sommige mensen heel erg kan helpen. Maar ik weet ook dat er mensen zijn die er enorm in doorslaan. En dat die lijst ook echt af moet. En die continu echt een soort als druk op de schouders blijft liggen. Dus probeer heel kritisch te zijn of je dingen echt moet doen. En of het echt dingen zijn die jij ook moet doen. Of
misschien kan iemand anders het ook wel doen. En neem je de verantwoordelijkheid op je nek en je schouders, terwijl hij eigenlijk niet bij jou hoort. Of als je misschien toch 2 minuten stil was geweest, dat iemand anders zegt, joh, ik doe het wel, ik pak het wel op, want ik vind dat hartstikke leuk. Terwijl jij het eigenlijk gewoon helemaal niet leuk vindt, maar het doet uit plichtsbesef. Dus ik hoop dat je ook deze tip wilt aannemen en echt wilt kijken of je meer rust in je leven kan creëren. Want het is een van de belangrijkste dingen om te zorgen voor een goede nachtrust. Al die stresshormonen, die adrenaline en die cortisol zorgt er eigenlijk voor dat je niet makkelijk in slaap valt en dat je niet goed doorslaapt. En ik ben denk ik daarin wel de ervaringsdeskundige, want dit is wat ik 20 jaar gedaan heb in mijn managementfunctie. Veel te veel stressen, veel te veel verantwoordelijkheid, veel te veel to-do-lijstjes. En bij mij resulteerde het erin dat ik niet meer kon slapen, 's morgens heel vroeg wakker werd en 's avonds allerlei dingen op mijn lijstjes aan het schrijven was. Dus tip van Flip hier, probeer toch meer voor jezelf te zorgen. Tip nummer 4, een gezonde omgeving. En een gezonde omgeving is natuurlijk je slaapkamer, een lekker kussen, lekker beddengoed, een goed matras. Ik denk dat de meeste mensen van ons, en misschien jij ook wel, je matras 20 jaar geleden gekocht hebt. Het ligt al heel lang op je bed. Je kussen heb je waarschijnlijk ook niet heel vaak vervangen. Er zijn toch dingen waar we heel erg aan verknocht zijn. Denk er eens over na of het misschien tijd is om daar iets te verbeteren of te veranderen. Ook lekker opruimen in je slaapkamer, al die overbodige zooi eruit. Zorg dat het donker is en lekker fris. De warme slaapkamer werkt ook vaak averechts. Werkt heel fijn ook voor het makkelijker in slaap vallen. Daarnaast probeer ook te zorgen voor een gezonde zelfzorg. Dus een gezonde omgeving, maar dan in de zin van wat je inademt. Dus geen chemische luchtverfrissers, geen chemische schoonmaakmiddelen, geen troep op je lijf smeren die eigenlijk vol zit met synthetische stoffen. Want zeker vrouwen van 45 plus, waarbij die hormoonbalans begint te veranderen, hebben daar heel veel last van. Door die verstoring van al die synthetische stoffen wordt het slapen nog lastiger. Dus dat is ook een van de aspecten om op je lijst te zetten, om te kijken of je daar wat dingen kan aanpassen en veranderen, kunt verwijderen en of je een gezonder alternatief hebt eigenlijk. En tip nummer 5, natuurlijk, ze konden niet ontbreken, de etherische olie. Etherische olie en voedingssupplementen. Het zijn 2 dingen, natuurlijke oplossingen die je nog even net dat setje extra kunnen geven. Een druppeltje lavendel op je kussen. 3 druppeltjes lavendel in een diffuser. En dat is een koudvernevelaar die je naast je bed zet, die heerlijke frisse waterdamp met een geurtje geeft. En hou je niet van lavendel, is natuurlijk geen probleem, want dan kun je het ook gewoon verdund onder je voeten rollen. Dus een rolletje van 5 ml met 9 druppels lavendel. 5 ml kokosolie en dan vul je aan met 9 druppels lavendel. En dat rol je voor het slapen gaan onder je voeten. Of je masseert het lekker in. En zo ruik je het niet, maar heb je toch de fijne effecten. Dringt het toch je lijf binnen en zit het binnen 2 minuten in je hele lijf. En binnen 20 minuten vind je het terug in iedere cel in je lichaam. Wil je nou helemaal geen lavendel gebruiken omdat je het vreselijk vindt? Het stofje wat daarin zit heet linalool. En linalool is juist het fijne, uiteindelijk is het toch chemicaliën, zijn het toch natuurlijke chemicaliën, want alles bestaat uit moleculen en componenten. Maar dit stofje zorgt ervoor dat je ademhaling wat rustiger wordt, dat je bloeddruk wat omlaag gaat, dat je je rustiger voelt. Omdat zodra jouw hersenen dat ruiken, dat je lijf ermee aan de slag gaat en die laat daar lekker die hormonen en die neurotransmitters los die dat effect hebben, dat rustgevende effect. Maar gelukkig zit het niet alleen in lavendel. Het zit bijvoorbeeld ook in basilicum en koriander en scharlei. Dus er zijn ook nog een heel aantal andere essentiële olieën die je kunt gebruiken, waar dezelfde stof in zit. Andere etherische oliën die ook een rustgevend effect hebben, zijn bijvoorbeeld wierookolie. Ik heb daar een ander filmpje van gemaakt over wierook en hoe je het kunt gebruiken. Dus de frankincense olie. Maar ook bijvoorbeeld wild orange is een hele fijne olie. Het is de olie van overvloed waar je blij van wordt. Het is de olie die creativiteit bevordert. Het is een hele fijne olie eigenlijk als je in kringetjes aan het ronddenken bent en geen uitweg ziet. Die helpt je bij alternatieve oplossingen. En dat kan dus ook als je slaapt. En R, dus een luchtwegsamenstelling, zitten allerlei fijne oliën in die zorgen voor, eigenlijk letterlijk en figuurlijk wat opluchting. En dat is een samenstelling die je ook heel fijn kunt gebruiken in je diffuser of in een rollertje. Dan verdun je hem ook weer 9 druppels met 5 ml kokosolie erbij. Of je doet een druppeltje op je kussensloop of als je denkt van, dat gaat misschien vlekken, doe je een druppeltje op een zakdoekje en doe je het zakdoekje in je kussensloop.
Maar daarmee ervaar je letterlijk en figuurlijk opluchting. Dus die heet R, dat is de luchtwegsamenstelling. Nou, dit zijn een aantal van de tips die ik ook in mijn workshops voor mijn klanten geef. En ik hoop dat je met deze tips aan de slag gaat, dat jij er ook iets aan hebt. Als je er iets aan hebt, als je denkt, oeh, dit ga ik proberen, geef dan in ieder geval een like. Of als je het filmpje gezien hebt, geef dan in ieder geval een like. En wil je nog meer tips van me hebben, abonneer je dan even op het kanaal. En volgens mij, of hier, want ik weet het nooit, want het is een spiegelbeeld als je het opneemt, staat een rode knop, dat heet subscribe, die heet subscribe. Klik even op die knop en dan krijg je vanzelf meer filmpjes te zien als je even de meldingen aanzet. Dankjewel voor het kijken, ik ben Leanne van Helio en ik help je graag bij het gebruik van je etherische oliën en natuurlijke oplossingen.